Goedenavond. Een drama in De Meren, vlakbij Utrecht. Er is vanavond een jongen doodgereden door een bus en meerdere jongeren hebben het zien gebeuren. Het ongeluk gebeurde op de Rijksstraatweg, vlakbij de Merenbrug. Het slachtoffer, een jonge jongen, werd geschept door een streekbus die onderweg was van Woerden naar Utrecht. Het is niet duidelijk of de jongen op de busbaan liep of fietste. De jongeren die het ongeluk hebben gezien zijn op het politiebureau in de buurt opgevangen en daar zijn ook mensen van slachtofferhulp. Slingers in Wassenaar morgen, maar koningin Maxima moet het partijtje voor prinses Alexia 's middags wel in haar eentje begeleiden. Koning Willem-Alexander moet naar de opening van het WK beachvolleybal, terwijl Alexia toch wel een hele bijzondere mijlpaal viert. Prinses Alexia wordt morgen 10 jaar. Zij is de tweede dochter van koning Willem-Alexander en prinses Maxima. Ze doen er ook tweede in lijn voor de troon. Nou, ze zit nog op de 6e klas van de Bloemkampschool in Wassenaar en daar is het gebruikelijk dat je trakteert als je jarig bent. Niet alleen je eigen klas, maar ook de meesters en de juffen. Een feestje thuis hoort er natuurlijk ook bij met vriendinnetjes. Nou, het is een muzikaal prinsesje, ze zingt graag, ze speelt piano, ze is sportief, paardrijden houdt ze van en speelt hockey, net als haar andere twee zusjes. Maar haar oudste zus zal ze binnenkort moeten missen. Die gaat naar het Zorgvliet Gymnasium in Den Haag. Althans, komend schooljaar. Maar haar jongste zusje Ariane, zij is nu nog 8, die blijft bij haar op de Bloemkampschool. Zij zit nog in de 4e klas en gaat waarschijnlijk naar groep 5. Wat gebeurt er morgen nog meer? Een rapper uit Leidschendam staat terecht voor de moord op zijn vriendin een jaar geleden. Volgens Black Cobra Style was het alleen geen moord, maar is ze tijdens een epileptische aanval in een mes gevallen. Verder had hij kinderporno, een pistool en speed in huis. De vakantie van sommige voetballers is voorbij vanaf morgen, want dan zijn de eerste trainingen van onder meer PEC Zwolle, ADO Den Haag en VVV Venlo in de aanloop van het nieuwe seizoen natuurlijk, dat trouwens over anderhalve maand begint. En Dries Roelvink trekt morgen nog 1 keer zijn gele zwembroek aan. De zanger gaat naar het Aquaventura Slide Park bij Aventurenpark Hellendoorn om het startsein te geven voor een hele bijzondere recordpoging. We zien het al, honderden kinderen gaan morgen 1 uur lang van 7 glijbanen af achter elkaar. En daarmee halen ze geld op voor het goede doel, een waterproject in Zuid-Afrika. Morgen in de krant en ook bij Telegraaf TV aandacht voor een tornado die in 1967 over Brabant trok. De heftigste en grootste in ons land ooit. Mart Verhees maakte het mee als jongetje van 9 en nu, bijna 50 jaar later, heeft hij gezorgd voor herinneringsplakketten. Hier op een camping, Klein Paradijs, zijn 2 slachtoffers gevallen en meerdere gewonden. Hij is uiteindelijk terechtgekomen in de bossen van Kaam bij het Putven. Daar werd een strook van 200 meter breedte, werd daar de bomen totaal vernield als luciferhoutjes afgebroken. Morgen het hele verhaal in de krant en ook bij Telegraaf TV. Het weer nog voor morgen, hoge bewolking, maar ook zon en warme lucht. 22 graden in het noordwesten tot lokaal wel 27 in het zuiden van het land. 's Avonds kans op regen, dat dan weer wel. Fijne avond verder. Dag.